Vandaag loop ik door de Kwade Hoek op de kop van Goeree-Overflakkee. Juist op die kop van Goeree-Overflakkee kun je prima vogels kijken. Mijn favoriete vogelgebieden hier zijn de Kwade Hoek en de Brouwersdam. Nou, op de Brouwersdam ben ik wat vaker dan in die Kwade Hoek. Want die Kwade Hoek is echt een stukje ongerepte natuur. Het is buitendijks duingebied waar de zee vrij spel heeft. En de elementen ook trouwens, dus de wind die gaat hier ook gewoon tekeer. Niet gehinderd door wat dan ook. En daardoor ontstaan hier hoge duinen, lage duinen, beginnende duinen. Je hebt hier schorren, stranden. Dus je vindt hier heel veel vogels. Alleen één nadeel, je moet er zo verschrikkelijk ver voor lopen. En dat is dan weer het voordeel van de Brouwersdam. De Brouwersdam, nou ja, je kunt vanuit je auto vogels filmen en fotograferen en kijken. Dus daar zitten de vogels veel dichterbij. Alleen, ja, daar is het nadeel weer, dat er heel veel toeristen rondlopen. Dus het is kiezen tussen de rust en de uitgestrektheid van de Kwade Hoek. Heerlijk wandelen en vooral genieten van het landschap. En hopen dat je van dichtbij wat vogels kunt zien. Of de drukte van de Brouwersdam, waar je vrijwel altijd wel vogels vanuit de auto kunt zien. Of van heel dichtbij, maar waar het een stuk drukker is. Maar hoe dan ook, beide natuurgebieden kan ik je van harte aanbevelen. Zeker in het najaar en in de winter.